Ik vind Labo echt een meerwaarde hebben voor Gent. Een boeiend nieuw initiatief. Dat werd vanuit vier duidelijke principes waar ik kan achterstaan. Een eerste is leren, informatie opzoeken, u afvragen, op een kritische manier ook stilstaan bij wat er rond u gebeurt. Kijk maar naar Syrië, de kranten lezen, het journaal bekijken, op zoek gaan op internet naar wat is nu de echte informatie, daar kritisch mee omgaan, analyseren ook. Over de wereldproblemen bijvoorbeeld, armoede, is dat iets dat mensen gewoon overkomt? Is dat toeval? Of is dat een structureel probleem? U daarin verdiepen, de moeite doen om te leren en te analyseren en dan van daaruit in actie schieten en dingen echt gaan doen. Niet bij de pakken blijven zitten, maar actie ondernemen. Ik heb dat zelf gedaan zoveel jaar geleden door partijpolitiek actief te worden. En hier zit ik nu als schepen van onderwijs en jeugd in de stad Gent. Maar je kan ook in actie komen door te bewegen. Via een beweging, via actie gaan voeren, over hekken gaan klimmen in kleine brogel of via straattheater, via cultuur. Er zijn zoveel verschillende manieren om in actie te komen, om je aan te sluiten bij een beweging, om echt iets te doen met de informatie die je opgestoken hebt, met de dingen die je geleerd hebt. En last but not least, organiseer je ook. Hoe kunnen we samen iets doen met de zaken die we niet oké vinden? Hoe kunnen we negatieve energie omzetten in iets positiefs? Ik vind een heel mooie quote daarover is: don't murm, but organize. Maak van de energie die je hebt, doe daar iets positiefs mee. Ik denk dat de mensen en dat de gasten van Labo dat eigenlijk goed gezien hebben. Leren, ageren, bewegen en organiseren.